volgende. Nathan. Jacob en Victor. Jacob. Nathan. Nathan. Jij krijgt de boeken. Wauw. Wauw, smakelijk. Kan je dat door? Ja. Hoi, flink eten hè. Flink eten. Groentjes, wie wilt een komkommer, bekintjes en tomaat. Noah, wil je wortel? Je vindt het lekker hè? Als jullie nog 5 minuten hebben, dan pak maar. Maar ik lust groente. Wie wilt nog komkommer en sla? Sla? Wie wilt sla? Jij wilt? Sla? Niemand. Oké. Smakelijk. Moet dit heel gaan lopen? Smakelijk. Alleen maar komkommer. Daar is een Veel hè? groente. Kijken naar de papa. Flink opeten. Weet je wat dit is? Spijbelen. Nee, spijbelen. Wat is dat? Cool. Nee? Dat is lelijk. Oh ja, hij lelijk. Oh ja, dat is niet zo. Oké. Jullie krijgen allemaal 1 drankje van ons. Je kunt kiezen tussen cola, appelsap of Piniata, Fanta of Sprite. Of Sprite. Zo schattig. Oké. Wie wil er cola? Vinger in de lucht. Een grapje. Jij wilt ook cola, hè? Ik doe alles. Alles? Oké, ik ga afpakken. Nee. Waar zit het eten? Fanta, vinger in de lucht. Jongens, kunnen jullie antwoorden? Wie wil het Fanta? Sprite. Wie wil er Sprite? Vinger in de lucht. Wie wil er appelsap? Vinger in de lucht. Appelsap. Appelsapje. En water. Noah, jij wou wel appelsap, hè? Ah. En ik wil alleen brandwater. En wat wil jij drinken? Mama heeft heel veel fles Wat wil jij drinken? Niks, oké. Jij toch ook niet? Ik ga delen. Smakelijk. Dankjewel. En ook de appels. Wat? Ik wil maar niet. App. Oh ja, ik vind het makkelijk. Door aan de zwembad door. Dan is drinkwater. Noah, eten. Ik ook. Wie wil tomaatjes?
Hey. Zit Jacob achteruit, dan was Dan het gaat- in jouw hoofdjes plaatsen. Hey. Ja, nu moet je dat toch aan iemand anders geven, hè? Hey. Hey. Oh. Hey. Oh, nog één keer. Kom maar. Ja, weg. De volgende. Pas op, oy, pas op, Nathan, een beetje weg. Ah. Oh, Hier. vibe Dit is zetten. van Victor, hè? Dit is van Victor, ja. We gaan het veel kunnen slagen, hè? Oppassen, Noah, weg daar. Noah, weg daar. In. Hey. Oh, Noah, weg, leg je daar, Noah. achteruit, ga achteruit jongens staan. Allee, niet terug de stok aan Noah. Ja. Allemaal achter, nee, Noah, even wachten. Ja. Achteruit, achter Noah gaan staan. Achter Noah gaan staan. Ja, hoppa. Hey. Mis. Hey. Allee, Noah. Wat is... Oh, waar zit hem vast hier? Ella. Oei, Liebert, mag een plaats. Nee, Noah, die is gewoon gestopt. Niet te veel tijd verliezen, ja? Achter Nathan gaan staan, zodat je... So guys, we are doing Piniata Parlor game. Fijn? Echt fijn? Wow! Wow! Ja! Nee, dat is niet twee, jongens. Deze is jouw doos. Doosjes. Doosjes, Noah, Dit is de doosjes. Jacob. Dit is voor Nathan. Jacob, deze. Dit is voor Jacob. Dat is voor Nathan. En dit is voor Victor. Dit is box Victor. Hey, Noah, uit de weg. Kijk eens. Laat je nog een keertje slaan. Hey, de volgende mag je laten dadelijk. Eerst de snoepjes. Pak gezelligheid. Wauw. Dat wist ik niet, hè. Ja, in jouw doos. Kijk, nu is het Noah. Dit had ik al. Waar moet ik nou open doen? Zo dadelijk kom jij. Zo. Wow, En ik heb dit allemaal gestopt. Ja, zo lekker. Nog. Er zijn nog veel. Er zijn nog veel. snoepje, jongen. 2, 2, 3, 4, en maar. Liebert. Wauw. Een beetje. Oké, nu. Oh, jongens, kijken. Jongens, kijk. Oei, voorzichtig. Liebert, kan je hier? Hey, niet in beetjes. Noah, stilletjes. Stilletjes. Hier hebben we de laatste keer een ander eruit, hè. Wow.
Volledig leeg zeg. Oh, Volledig leeg. dat is voor de volgende verjaardag. Dat hebben jullie goed kapot gemaakt hè. Wauw. Oh, mooi hoor. Nu kunnen jullie even gaan spelen hè. Dat is mega lekker. Ik zou het niet weten dat dat lekker is. Nee. Ik pak normaal cola met iets anders. Ja, zeg kijk.